Kapitel 4. Hier had met die Salzprobe te vertjijpen. Een warme zomerdag, als mijn familie naar huis kwam van een dag bij meer zijn, renden mijn dochteren Eden en Daniel naar de kleine ijzerne poort op ons hof op. Groot zoals zij beide allemaal het verste willen zijn, renden ze beide zij het eerste durch de poort te zijn. Eden weer in bed alle en boezia, zo kwam zij een seconde ver Daniel bij de poort. De 2-jarige Daniel hups naar de poort, oberlangt eigenlijk naar de rechte zijde. Ik schadde als ik hoorde waar zij schreef, en ik rende naar mijn dochter. Een van haar kleine vingers, wie aan dat ijzerne hang aangeklampt. De huid en vlees aan haar vinger werden teruggeschroefd en er gelenk ging te zijn. Dat gelenk weer plat als een bit zand. Haar andere kleine vingers kraalden zich, aber des vinger bleef gelijk, ween dat verlaatste gelenk. Een vriend, wat den dag met ons top bij mij was weer, kwam bezien mij en boog zich door, zum checken wo echt dat weer. Als hij dat tweeëntje fleischen en opgedikte knoken zag, wordt zijn gezicht zo wit als een geest en dat leidt zich woede beschwemmen. En er steht dort, raan hij terug naar zijn koor en van kon zij zich steilen en zo'n speelt zich van voort rutteriem en rijdt te maken zum schwinden im hospital voor. Ik hield Daniel in mijn arms, während zij zei rood. Ganz naht neem ik ihre kleine hand in meine en bid een einfaches Gebet. Sie in Jesus zijn naam ganz voor dich. Voets hier der schrie op, en zoals zij veel moedeed en dat jonge alle, vangt ze dan aan met mijn hart te spelen en wordt ruhig. Ik kijk drauf naar haar vinger, en während ik nog immer kon knaken zijn, hoe de huid teruggeschroefd weer dat gelenk niet meer twee. Dat had ware normale vorm en moed, en de vinger kraalt zoals gewöhnlich met de andere vingerstoop. Ik geef mijn vriend, die nog immer boezig de koor afriemt, een teken dat ik Daniel am hussen aannemen wil. We gingen gelijk naar de boodstoel, waar ik haar op mijn knie zat en aanvang stil te beden en God aan te beden, während ik leid water over haar vingers schil. Zij had geen weide en speelmutig door am water. Dis moment fällt zich naar een droom. En ik dank God stil voor de heilung, wat ik doorzag passieren. Na een paar minuten kwam mijn vriend aan, om zijn woord door zo lang deed. Daniel weer zo schaftig en ik bid God op stilles aan. Zo, ik had niet waar nu haar vinger gecheckt. Wat zag ik aan zijn gezicht, dat er wat groots passiert weer. Ik zag tronen kwam in zijn ogen en rolde de langs zijn bakroof. Als ik me omdraaide, toen Daniel haar vinger check, zag ik dat schmakke nieuwe huid ganz over dat gelenk gewassen weer. Die nieuwe witte huid weer tussen al die andere huid wat bruin geworden weer van een zaan. Da waren bloos ongeveer 4 minuten voorbij gegaan en zij weer ganz geheild. Dit weer een bitterweinlied wonder. En doch passiert het zo normaal en natuurlijk vanzelfs. Geen piano speelt am hintergrund. Ik zie niet luid te dat gelenk, dat het zich waar vormen zal, of dat de huid terugkomen zal. Een touwchecker würde nog meer zijn ha, als zijn vader die zijn dochter treist. Dit wunder passiert in de tijd, als ik had aangevangen te twijfelen. Kunnen wunder op zo'n natuurlijke wijze passieren dat de irgendwo passieren kunnen? Met irgendwem? Wären meine ideeën over behelligerschaft wirklich raar? Nu, dat ik zo mutig weer te zijn, wordt en al geheild weer, vang ik aan de wondergeschichte in de Bijbel met frisse ogen te lezen. Ik vang ook aan over mensen bij mijn arbeid te bidden. Doorween vang ik ook aan te zijn, dat Heilige Geest het wonder buiten kan te vijanden van het kerk. En hij deed het alle dag. Du denkst vielleicht, dat is zeer goed dat die dingen te die passeren, aber du bist een prediker. Ik zie bloos een normale gewöhnliche mens. Du zult weten, dat zo'n dingen dit passeren iedere dag te mensen krijgt zo'n als du. Jeder zondag lezen we bij onze kerk een rij van wunder Eva, waar onze mensen die werken aangeschaakt hebben. Wist u gleich te weten, naar hoeveel van die mensen ik persoonlijk aangevoerd zie, om voor aan te bidden? Keine. We hebben predikers in Seelsorger, wat mensen in hospitals en in ihre heimen bezieken. Aber de meeste van die wondergeschichten die we mitteilen, zijn geschichten van gewöhnliche mensen. Die uitlangen naar mensen in ihre wereld, oder für ihre eigenen Bedürfnisse gebet haben, in bitte gewöhnliche Wundergesehen haben. Eine von diesen Geschichten sind ganz unleiflich. Finanzielle Wunder, Verhältnisse mit Menschen trägt gebracht.
Heilung von onheilbare Krankheit, göttliche Beschützung von grote Eigelijks, waaronder schwere dodesgefährliche was zijn, en Heilungen von Krankheit im Verstand. Da sind andere Geschichten von ein levender Gott, der sogar nur die kleinste Dinge in unser Leben checkt und abpasst. Wenn wir glauben, en an die Autorität, was wir von Christus gekriegt haben, wandeln und leben, dann sei wir das. In Wirklichkeit schier die einige von diese kleinen Wunder Menschen dieper an, als die grote, zum Beispiel. Wie deine ein Gott, der nicht zu drak oder zu leiflos ist, zum bei die kleinen Dinge mit ansehen. Zum helpen dat wir eine Arbeit kriegt, wat beter Stunde hat, zum eine Wrat und ein Kind sein Fout heilen, oder zum Kopf wieder machen, verschwingen, wenn ein kleiner Jung für seine Mama bet. Die Wahrheit ist, dat irgendwer kann dat geistlich von der Leben leben, sogar du. Dat braucht keine Versammlung. Ein Tag, als ich in meine Arbeitskleider am Hospital ging, wo ich schafft, als ein Paramediker, sah ich eine Familie, die ich von unserer Zeug kannt. Ihre Großmama wie am Hospital und sie wie nicht gut auf. So früh sie, als ich mit arbeiten würde. Ich had al von mijn Boss vermoed gekriegt, wen ich für Menschen gebet had, während ich schafft. So ich zei, ja, mit einer Bedingung. Ich zei, ich kann nicht in ihrer Stube verarbeiten, wo jemand mir sein wird. Wenn sie wollen haben, dass ich verarbeiten soll, dann würden sie Armaten Hospital naar de Gebetsstube brengen. Die wären in Bett terughalend, aber sie zeiden sie willen proeven. En ik maak dat klaar, ze kunnen keinem dat zeggen, niet mal de nurse. Ik ging al naar de Hospital Gebetsstube en ze gingen terug naar Großmama ihre Stube, zum Großmama hol. Als ik dus länger als een paar minuten geluid had, vond ik aan te wonderen als ze jemand komen wilde. En dan hier ik, en hing af in vreemd, ongoende klingeren. Dat kwam van hem gang en dat wordt langzaam luider. Ik stuk mijn kop uit de Gebetsstube daaruit, wat am Hospital weer, en zag voets, hoe dat geluid van kwam. Weet, Großmama had een grote slag gehad en de helft van haar charpa wie gelähmt. Zum naar deze stube brengen, had de familie haar bij een voorstel opgezet, aber sie kon niet gelijk zetten en haar arm hang slap te zien. Dat geluid wat ik hield wie duimen, die door je in de spiegel van een voorstel sloeg, während sie haar naar deze gebetsstube brachten. Ik bracht plus eenmaal naar het checken, maar ik dacht, nou het, wat heb ik me aangegaan? Ik kon nu als eerste nog staan en ver weg kunnen, wil ik nu, also jink ik den plan eenmaal even met deze familie. Ik wil beden en dan stel verloot. Zij zullen een paar minuten wachten, ver ze Großmama terug naar de stoel brachten. Dat hield ik nog een goede plan. Aber dat ging niet krijg zo doorher. Ik leed mijn hang op Großmama en vond een zeer einfache gebed aan. Aber ver ik mij als 2 oder 3 weer gezegd had, schreef zij zodat het uren wijdheid. Uit angst deed ik dat eensje wat mij dan groot beval. Ik ran uit de stube uit en verleen gang weg. Dan bald ging ik ganz normaal de lijn gang en checkte niet terug. Dat schijnt zo keiner weer wat aangeworden. Aber zum verzachtig zijn ging ik eerstmaal naar een andere vloer vom Hospital en schaf door een paar stunden, ver ik mij woog terug te komen en te gaan zijn waar Großmama dat ging. Als ik mij endlich waar naar de stube geschleckt had, wie ik ons erschrak als ik zag, wo zij aan de stube ramging en haar zaken toepakt. Ze hadden haar vom Hospital entloot. Zo wie dat de dokters zijn kunnen, wie dan nog zorg met haar. En ze kunnen dat ook niet verstaan. Ze hadden de familie gezegd dat ze haar een grote slag gehad en ze wil haar gans het leven en was het gelähmt zijn. Nu aber leidt haar gans normaal. Als zij vriendeld en met mij vertelde, word ik aan, wieso ze zo luid geschreien had. Den moment waar ik mijn hand op haar leed, vond de gelähmte ziet van het charpa aan te zingen, zoals van een fout aangeslopen is. Wien dat een ganze ziet van het charpa betraf, wie dat geval zo overweldigend geweest, dat ze dat niet had kunt verdragen. Nu een minuut hier dat dan aber op, en wat de familie haar terug naar de stove gevierd had, kunnen ze opstaan en nu naar bed gaan. Dit is plus nog een ervaring die dat bewijst dat we kennen een normale, natuurlijke weg voor mensen beden en daar nog buitengewoonlijke wunder zijn. Du hast keine Ursache in groot Hollywood-spel aan te rijden, zum Heilige Geist seine Kraft en onze omstanden zijn aan te krijgen. We brauchen nicht die Aufmerksamkeit naar ons zelfs draaien. Wen dat heeft nichts met ons te doen.
Sogar wenn wir im Geheime beten und hopen ans Wort nicht gesehen worden kann, Heilige Geist seine Arbeit tun. Dat passiert zwischen Gott und der Person, die dort an ihm fehlt. Dat braucht keine Versammlung. Du hast keine Ursache, ein großes Ansehen anzureiten, zum Heilige Geist seine Kraft und unsere Umstände seinen anzubeten. In der Apostelgeschichte sei wie, dass der Apostel ein natürlicher Weg mit Heiligen Geist schafft, zu Menschen heilen. Große Wunder passieren der Herrn, aber sie stellen zweimal ein Spiel an. Sie werden gewöhnliche Menschen, die sich auf gewöhnliche Wege benehmen, aber sie deuten bitte das gewöhnliche Ding, was Menschen nach Christus bracht. Aber irgendwo hingewies, was die Christen die Idee abgeführt, dort wunderbare Heilungen stellen immer ein großes Spiel an und ein großes Absehen. Von da und da beten viele Menschen auf ein großer Hollywood-Weg, und das bringt die Aufmerksamkeit bloß nach Ende, und es steht nur Jesus. Das ist das Gegenteil von was wir tun sollen. Wenn wir checken, wo der Apostel mit dort umging, dann sehen wir, dass sie posten sehr ab, dass das Gegenteil passieren wird. Sie wollen allen Dank zurück nach Jesus drehen. Als Paulus und Barnabas in der Stadt Lystra predigten, werden sie erschrocken aus der Versammlung und Aufmerksamkeit auf, und es steht Jesus. Als die Menschen da sahen, dass sie wem geheilt haben, fangen sie an Paulus und Barnabas anzubeten als Götter. Die zwei Männer rannten durch die Versammlung, reihten ihre Kleider zwei und raupten, was tut ihr? Wir sind nicht Götter. Wir sind Männer so als die. Apostelgeschichte 14, 15. Der Apostel möge sich nicht bekannt als heilig oder dass sie auf irgendeinen Weg besonders wird. Erstens wollen sie haben, dass Jesus soll die Kredit kriegen, was er trifft. Zweitens, sie wollen an, dass wenn die Menschen dachten, dass Paulus und Barnabas Aufgötter wären oder große Helden wären, dann würden sie denken, dass die Wunder von Heilung, die können nicht neu getan werden. Wenn bloß die Wasser besonders heilige Menschen für Heilung beten, dann machte die Ewige von uns auf End verlot, nicht auf Jesus. Aber Jesus sagt ganz klar, dass wunderbare Tekens für all die herankommen, die da an ihm glauben. Die waren die Kranken, die hängen bleiben, und die waren gesund worden. Markus 16, 18. Wenn wir proben, Heilige Geist seine Arbeit machen, Geschmack zu lassen, mag wir das so lassen, als wenn Gott bloß durch Wasser besondere Menschen schafft, wo es besondere Gaben hat. Wenn wir das tun, dann nehmen wir die Aufmerksamkeit von Jesus weg und drehen die nur in Mensch. Und da steht so wie die Einstellung haben, was Johannes der Däuper hat. Er sagt, er soll grater werden und er soll weniger werden. Johannes 3, 30. Da war das, dass du brauchst nicht proben, jässlich zu lassen, damit die Evangelie Antworten zu kriegen. Nicht bloß dort, aber Menschen waren anworden, dass du wahrhaftig und treu bist. Und Heilige Geist wird mehr Frieden haben, durch die zu schaffen, auf den Weg. Du brauchst nicht versuchen, Menschen zu überreden, dass Gott zu dir redet. Du brauchst das nicht mal bekannt machen. Wenn er durch die schaffen wird, zu Menschen anschiert, waren sie die verantwortliche Frau. Und dort wird zu all die klar worden, die dort viel zu weit, wo du dort her hast. Nicht bemusst. Viele Jahre zurück wurde mir eingeladen, eine Rede zu bringen in nördliche Kanada. Und wenn ich tätig dort angekommen wäre, nahm der Prediger, der mir eingeladen hat, mir ein Betraum dort zu sein und einige Menschen zu besuchen. Als wir an der eine der anklappten, bei ein kleines, verfallenes Haus, trafen wir uns mit einer älteren indianischen Frau, die nicht gut Englisch reden kann. Als wir an der Stunde und vertalte, krieg ich einen Mann, auf ein Vorstell nach zu sein, dort bin. Dicht bei den rotheiten Augen und einem Mäd von einer großen Stube. Die Frau stellte ans Pferd am Mann, aber mit so als er checkt, wird es klar, dass er nicht gleicht, dass der Prediger ein Eik da wäre. Er kann nicht Englisch. Und da wen erklärte die Frau, dass er all Jahre im Vorstell gewesen wäre. Sie sieht auch, dass er nicht an Jesus glaubt. Wir laden an Bett, nur dort trafen zu kommen den Abend, aber für wie viele Leute früh ich, als ich über den Mann beten kann. Er grinst eine Antwort und sei was sagt, dass viele Männer haben für mich gebet. Ich sehe nicht einer, der da schüvend und dringend ist. So, wir wollen groß verloten und ich sehe, ich sperre das Problem nicht in sein Bein wir, aber in sein Verstand. Ich sehe das zu der Früh und als sie das was sagt, so dass er verstehen kann, dann wird er sehr da. Durch ein bisschen mehr Einholung würde ich gern, er dachte, ich meint, dass das Problem psychologisch wäre, alles in sein Kopf. Nee, ich erklärt Sven,
dat ik geloof, hij had een physisches Problem, aber dat het ook in zijn verstand bijna weer. Vielleicht wie een slag oder eine schwache Blutode. Dit war mij nie een gedanke, en hoopning stond op in zijn ogen over de Semeligkeit. Ik vroeg nog eenmaal, als ik veranbeden kon, en ditmaal leidt hij dat. Ik stond bij des Mann en bed een einfaches Gebet voor Heilung in zijn verstand. So schwer als die früh vorig had met mijn gebed over zaten voor hem, zei ik, bloos zum Seine, waarom proest niet die feit te bewegen? Hier weer het geen dagen lichter oder eens wat die stoel besonders schmuk. Ik bevoel hem ook niet uit zijn voorstel uit te hupsen en te gaan. Ik vroeg bloos, als hij would proeven de feit te bewegen. Zoals wanneer we ons te leiden schijn gaan en dat maar willen uitproeven. Als ik raufcheckt, beweegde zijn feit zich naadjes. Zijn vroeg hupst op van waar zij bezit am zat en beweegde zich van op een voet naar de andere ganz opgebracht. Hij heeft dat nog niemals kunnen doen, roept zij luid. Nou, dat is een beetje interessant, antwoord ik. Kost u die bein afheven? Hij hoeft een bein uit dem voorstel uit en dat kwam hard op de vloer op. Als zijn vroeg schreef dat het een wonder weer, vroeg ik, was dan nu nog opstaan? Zijn vroeg halp hem onder een arm en ik onder den anderen. En hij stond op zijn feit. Hij stond daar voor een minuut, een beetje slagerig, en dan zei hij aan zijn spraak dat hij wil gaan. Ik bruk niet zeggen, go in Jezus zijn naam, oder een zo wat. Ik check plus bewonderd toe, als hij een paar stap neemt, en daarna wordt de arbreil en schadert er arm los. Hij wil haar, ze zal hem loslaten. Waar lang ze uit om te helpen. Aber waar schadert hij er daar los en leidt er niet om helpen. Ik dacht, wie kan hem niet loslaten? Hij wordt gelijk op de rood, hij daar ovenop vallen hier. Aber hij leidt zich niet bereiden. Hij schadert een speer af en vangt langzaam aan om den oven te gaan. Den oven ging hij in zijn ene kracht naar de top komende storm daar waar we weer. Dat weer interessant, wat van een rij bewonderde mensen aan hem heran gingen. God wil een iedereen van ons spreken te mensen aanreden, aber wie brücken dat niet maken passeren? Maakt dir dat niet zeer vrijveilig te weten, dat du brukst niet luid reden oder te den Feind schreien. Heilige Geist kan normaal, natuurlijk, der ich die schaf, op je weinliche Weg. En du hast ook geen oorzaak Heilung te verspreken. Ik kan me niet van eenmaal bezinnen, wo ik Heilung oder irgendein anderes Wunder versprach. Dat is niet nötig, so wat te zeggen als, du warst nicht sterben, oder luid te roepen, steh op mit dem Vorstel, dat wie Wunder zijn kan. En du brukst mensen niet zeggen, dat ze op ihre Brillen abstauben, oder ihre hier Dinge wegschmieden, oder abhören mit Medizinbrücken zum Heilung kriegen. Als ze 10 jaar jonger werden en man sie dan krank werden, dan spoeste ik in mijn vroege Sally Emma, dat wie worden voor Heilung beden, en dan nog een smeren met hoofdsirup, oder zo irgendwas, Betäubungsmedizin, oder wat Emma entfehlt, zum dat uit al je enger Kontrolle houden, während Gott seine Kraft en heilen wird. De meeste tijd, wanneer ik bij een Heilung bij was, war ik op een normale weg met mensen gered. We lachen en vriendelen en ik leer en bid van wat de Bibel zegt over Heilung en God zijn leeftoeligheid. Die ongehullingen zijn geloten en zo naturaal, zoals Udme. Wanneer ik weer mijn hospital bezocht had en de nurse mijn vrouw te verloten, had ik immer hospitalreden en arbeider respect gegeven. Mij op des van de oorzaak te benemen, heeft God nog tweemaal teruggehouden van de mensen ihre levensunterschieden, wem hij wil. Weits irgendein anderer Weg als Respekt trägt die Aufmerksamkeit nur mich, ein Weg von Jesus. So viel Dollar wie proben irgendwas Fremdes abzumachen, so viel weniger erfolgreich sein wir. In jeder Fall lud Heilige Geist bloß tun, was hij durchgeruht tun will. Du brauchst Heilige Geist zweimal bematten zu schaffen. Das rechte Ziel. Der Apostel Paulus gaf uns einen zuverlässigen Weg, sicher zu machen, dat we op den rechten Weg blijven wanneer we mensen dienen. Hij zei, er is één ding wat nog beter is, als van Heilige Geist gebruikt wordt. Dat is lief. 1 Korinther 13:13. Dat is een goede ding. Jeren wel van Heilige Geist kracht krijgen zum Wunder doen. Aber lief hebben voor anderen is nog wichtiger. Wanneer ons Ziel lief is, dan worden we niet maar eenmaal ons zelfsproeven wichtig te maken. En daar staat, wat irgendwas dat we durch Heilige Geist doen, op zijn weg gedaan worden, wat andere mensen ten beste dient.
Jezus is een leven met mensen. En hij wil derg ons schaffen. Hij wil mamas heilen die kreeft ha. Vrede en hoopning brengen naar jugend, die zich dat leven nemen wil. En klare leer ook naar je schafsmannen geven, die dat zo meer bankrot zijn. Wanneer mensen zich verbiestert en alleen veilen, dan wil Jezus zijn troost en leiding brengen. En hij wil dit alle aan een normale, natuurlijke weg doen, zo naturaal, op een geestelijk vandaagse weg. Het probleem is dat het geestelijk vandaagse leven brukt anders. We zijn het zo gewend geworden dat met Heilige Geest op schaffen meint een groot spel aanstellen of op een ganz vreemde weg ons te benemen. Door ons is het nu al gewend geworden zo, oder we blijven ganz weg van Heilige Geest. Wen we willen niet vochtig oder opvallend genannt worden. In deze falsche opvoedingen dat zijn de grootste hindernissen zum geestlich vandaag worden. Ha niet angst van de sneeuwweg van denken over Heilige Geest en waar hij maar ons te opschaffen wil. Du kannst leren de anderes tegelijk en dan de vrijheid van de vrijheid ervoor, van der de derde gaan wat Heilige Geest verder opmaakt. Du kannst aan de nieuwe, begeisternde weg van leven aankomen. Aber eerst moet du verstaan waarom du die vers voor de anderes wat du maken moet, zum geestlich vandaag worden. Het nächste wat we van dat vertellen,